Oké. Miauw. Oh no! Ja, hallo. Ik zie dat u dubbel glas verkoopt. Ja. Heeft u toevallig een stukje staan van 4 bij 8 meter? Alleen in matglas. Ze hebben alleen matglas. Nou, dat is iets met u. Nee, sorry. U kunt nu meteen komen zitten. Mooi. Wat kost het? Is dat inclusief stofverf? Oh, geef niet. Kijk gewoon nog even.